Bij dit biologisch plompveebedrijf krijgt Boetenchom rond kwartlien nog dik 9.000 voor het erg zoene hinnom. Joen is de stal van boer Siebesma was leeg. Om zo'n uren van de morgen zet een ploeg van 34 mensen uiteen bij het romjen van alle pieken. De kippen worden in een big bag gedaan. Je kent ze wel, die ook in de bouw gebruikt worden. Je doet een aantal kippen onder in de big bag. Daar spuit je CO2 op. En de kippen die zijn eigenlijk met 3 ademhalingen zijn ze bewusteloos en bedwelmd. We willen echt 150% zeker zijn dat het allemaal goed verloopt. Dus ook een dierenarts controleert de dieren voordat ze in de container gaan of ze ook echt dood zijn. Hoe de milde variant H1 van de vogelgriep in Tjom kwam is, bloot voor eerst een rietsel. Mogelijk dat wilde vogels het virus oebracht in Udrin bij de stal. De biologische plompveehoudersvereniging vindt het onterjochte dat harensector daartroch zo volle kritiek krijgt naar de uitbraak. Nevens de vereniging is net wetenschappelijk aantoond dat biohinnen gauwer ziek worden. Een kilometer om het troffen bedrijf heen geldt nou een verviersverbod voor pieken, aaien en piekendong. Taxateurs hebben bij de boer West hebben het compenseerd vanuit een speciaal dierziektefonds. De boer is daar verder heel nuchter onder, gewoon ook zakelijk en accepteert het. Het is zo. De eerste acties zijn natuurlijk dat het ontsmet moet worden. Dan staat het nog een aantal weken leeg. Dan zijn we 6 weken verder. En dan op dat moment mag die pas weer kippen erin gaan doen. Of er worden een aantal kippen ingedaan, de zogenaamde verklikkerkippen. Die worden onderzocht op het moment dat ze erin gaan. Die worden na 3 weken weer onderzocht. Hij mag ook zijn eigen kippen er vast in doen, maar die ondergaan dan hetzelfde. Als je het uitrekent, dan praat je vanaf vandaag ongeveer 9 weken. En dan mag hij weer leveren. Het romjen neemt de hele dag in beslag. Vanwege het warme waar houden de rommers geregeld een extra drinkskoft. De dik 9.000 hinnen en onwijzige aaien binnen afviert naar rendak in het Brabantse zon, dat ze verneertigen worden.